En dat inspireert mij enorm dan dat hij zelf weet. Oh, ik kan dat zo hard niet vertellen in een video. Gewoon, ik was toen al mijn zelfvertrouwen kwijt. Ja, er is zoveel meer dan enkel die make-up. Maar go the extra mile. Saturday morning, jumped out of bed and put on my best suit. Got in my car, raced like a jet. Hey. Welkom bij een nieuwe video en een nieuwe vlog. Ik wil dit eigenlijk zeg maar een beetje spenderen aan een video dat ik vorig jaar of een half jaar geleden offline heb gehaald. In verband met de NYX Face Awards vorig jaar, waar ik aan meegedaan heb. Ik ben toen bij de laatste 5 finalisten beland. Dat was superleuk, maar oké, ik kan niet zeggen dat het niet aan mijn hart is gekomen, dat ik toen niet gewonnen ben. Ja, waarschijnlijk wel competitief ingesteld. Dus sowieso was dat even een zwaar om te slikken, zeg maar. Dat ik dan uiteindelijk toch niet gewonnen ben. Ook al heb ik mijn eigen met heel mijn hart en mijn ziel in die laatste video blootgegeven. Maar nu met lesgeven bij Make-up Academy België, www.muacademy.be, check it out. Is het wel super tof om te zien dat er een aantal studenten zich ook ingeschreven hebben voor de wedstrijd. Natuurlijk krijg ik hier en daar wel vragen om tips. Kijk, er is een periode geweest dat ik zelf alles nogal snel relativeerde van ja, het is maar make-up en het is dit en dat. Nu, eindelijk wil ik daar even heel openhartig over zijn en it's not. Ik wil daarvoor even vertellen wat dat mijn achtergrond eigenlijk is. En ik kan niet anders aan toegeven dat ik zeg maar die achtergrond of mijn verleden, hoe dat ik opgegroeid ben, dat dat geen rol speelt in misschien toch hetgeen dat ik vandaag kan brengen. Thank you for that. Dus eigenlijk, ik ben opgegroeid met een vader die scenograaf is. Mensen die niet weten wat een scenograaf is, dat is iemand die decors ontwerpt, die lichtplannen maakt voor theater, voor concerten, voor musicals, voor anything. Zelfs een musicvideo heb ik ook eens gedaan. Dus ik heb van kinds af aan heel veel meegekregen op dat vlak. Dus ik vertoefde als kind vaak op decors, in theater. Dus alles die theatraal is en dingen. Ik heb dat een beetje meegekregen van thuis uit. Ook als kind, mijn vader kan heel goed tekenen, dat is ook een beeldhouwer en zo. Dus alles heeft te maken met vormgeving, materialen. En dat inspireert mij enorm voor in mijn job nu, tegenwoordig, meer dan dat hij zelf weet. Maar vormgeving, licht en met fotografie, het er allemaal mee te maken natuurlijk. Dat je een soort van totaalbeeld kunt neerzetten. Ook natuurlijk de muziek, waarop de video geïnspireerd is, Eder Lazy. Dat komt uit een theaterstuk dat mijn ouders, dus mijn stiefmoeder en mijn vader, geregisseerd hadden en gemaakt hadden. En ik heb zo die muziek leren kennen van Le Temps de Gitan, de tijd van de zigeuners. Dat was de soundtrack van die film. En ja, dat heeft mij zo aangegrepen en dat nummer is mij bijgebleven voor nog veel meer persoonlijke redenen. De opdracht toen was Metamorphosis en Eder Lazy wil zeggen The Return of Springtime. Dus zeg maar van winter naar lente. Het persoonlijk verhaal erin natuurlijk. Kijk, make-up heeft ook voor mij een heel persoonlijke betekenis. Ik ben met make-up begonnen op een moment in mijn leven dat ik totaal voor mezelf heb leren kiezen. Wat vind jij leuk, wat vind je belangrijk? Dingen gaan creëren. En make-up was gewoon een bepaalde tool die mij gewoon lag. Nu, het is zo dat er toch wel nog een extra emotional layer in de video zat, persoonlijk voor mij. Dat ik niet echt wist dat er in zat. Maar als ik er nu naartoe kijk, snap ik het wel. Of is het mij duidelijker dat ik dat er toch onbewust ergens ingestoken heb. Mensen die mij kennen zullen Bonnie en Clyde Studios wel kennen. Een heel belangrijk persoon in mijn leven, Katrien de Weert, alias Bonnie. En dat is eigenlijk door haar dat die make-up zeg maar, tot bij mij gekomen is. Er hangt een heel zwaar, emotioneel en waardevol, vooral waardevol verhaal aan vast. Katrien is gestorven 6 jaar geleden en ik was toen al mijn zelfvertrouwen kwijt, omdat we met 2 waren, Bonnie en Clyde. En het was heel, op dat moment, toen dat Katrien
gestorven is, dan was dat super moeilijk om mezelf naar voren te schuiven. Je bent altijd met 2 geweest, allee, altijd toch een groot deel, met 2 geweest en opeens was ik het alleen. Wat ik gewoon wil zeggen, is met die video ook, ik denk dat dat een klein beetje een soort van afscheid was van Bonnie en Clyde, als ik het nu terug bekijk. Want ik heb moeten leren mezelf ook naar voren schuiven. Oh, ik kan dat zo hard niet vertellen in een video, gewoon... Ja, er is zoveel meer dan enkel die make-up. Mijn grootste tip is go the extra mile. Denk niet alleen in die make-up, maar steek er ook iets persoonlijks in van jezelf. Denk verder dan alleen de make-up. Dus ik heb ook alles zelf gefilmd. Ik zeg niet dat iedereen dat zomaar kan of er de tools voor heeft. Maar er zijn altijd manieren om toch net dat ietsje of extra meer te doen dat er misschien verwacht wordt. Ik ga de video stond niet meer online. Ik ga die nog in deze video verwerken, dat jullie die wel kunnen zien. En misschien geïnspireerd geraken, I hope. En voor mij was het een hele grote transformatie om mezelf naar voren te schuiven als Tom alleen en niet meer als Bonnie en Clyde. En ik denk dat in die video het heel hard naar voren komt dat er een soort van persoonlijk afscheid is van Katrien en van Bonnie en Clyde. Dat is een vriendschap dat ik nooit ga vergeten. Maar weet dat ik met heel veel positieve gedachten terugdenk aan Katrien. Want er was alleen maar positiviteit tussen ons. En waar ik super dankbaar voor ben. Nu, in die video zie je duidelijk dus dat het gaat over dat alienated. Dus een soort van alien figuur die ergens gedropt is. Alleen, ze ziet er vreemd uit. En ze vindt, voor heel kort door de bocht te vertellen, vindt ze iets op de grond, een papiertje en dat is een foto van Katrien. En eigenlijk is ze geïnspireerd door Katrien en dan kruipt ze in haar kokon, in de bomen. Dat was ook een idee dat ik van mijn vader gekregen heb met die plastic folie rond die bomen om die in een kokon te steken. En dan ontpopt ze zich in dat feerieke, mooie, kleurrijke bloemenkind, zeg maar. Er zit meer achter dan enkel die make-up. Er zit veel emoties achter. En natuurlijk mijn achtergrond als klein kind die eigenlijk altijd wel in die hele theatrale omgevingen heeft vertoefd. Dus voilà. Dus ik kan het niet relativeren en zeggen van oh ja, het is enkel make-up of iedereen kan dat. Iedereen kan dat op zijn eigen manier en iedereen moet zijn eigen manier erin zoeken. Maar go the extra mile. Gewoon. En wat dat je doe het met passie. En als het uit je hart komt, uit je passie, dan zal het sowieso veel beter zijn, ook al is het maar voor jezelf. Oké? Enjoy. Bye. Tot snel.